Ik ben in een bos geboren. Dat is de raadselachtige eerste zin van haar debuutbundel Hoe de eerste vonken zichtbaar waren. De tijd dat de Nederlandstalige poëzie vrijwel exclusief het domein was van witte, middelbare en bij voorkeur pijprokende mannen, ligt nu definitief achter ons. Vorig jaar, na haar optreden op de jaarlijkse Nacht van de Poëzie, sloegen de applausmeters al op tilt. Hier is Simone Atangana Bekono. Goedenavond. Toevallig ga ik hetzelfde voorlezen als op de Nacht van de Poëzie. Dus voor wie het niet weet of nog niet heeft gehoord. Dit is het laatste gedicht uit de bundel. Kinderen, met de voeten grijs van het stof, gooien stenen naar mijn schaduw. Ze denken dat ik hen negeer, maar ik observeer de gebarsten aarde. De resten van een opgedroogde rivier waar watergodinnen hopelijk op tijd van weg zijn gevlucht. Ik hoor roddels van de luchtgodinnen, die de bladeren aan de bomen kietelen met hun gefluister voordat ze vliegtuigen naar hun kuuroord begeleiden. Waarom schrijf ik nu pas over kinderen en watergodinnen? Ik schreef vroeger lange brieven aan de vrouwen die mij geduldig hadden gekneed en bijgeschaafd. Aan de vrouwen met wie ik om tafel zat en praatte over onze lichamen. De fluctuerende mate van uitpuiling. We sloegen elkaars gezichten met scherpe blikken gade. Sommigen noemen het vriendschap, ik noem het een leeuwin die met haar eten speelt. In Giovanni's Room zegt James Baldwin in de beslissende scène dat woede de moordenaar lichter maakte, angst het slachtoffer verzwaarde. Woede is zwart water waarop ik drijf en waarin ik kan verdrinken, een verraderlijke zee. Ik ben de vrouwen vergeten. Ik speel op het zand, vind botten in het zand en alle zwarte mensen identificeren zich met verdronken mensen. Dat heb ik gezegd en moet ik ook verantwoorden. Dus schets ik in mijn brief een beeld van mensen die in zwart water vallen. Er wordt een marathon gelopen rond zwart water en zo nu en dan struikelt iemand en kletst in het water, als een kipfilet op een snijplank, maar dan in zwart water. Het water is zwart omdat we niet weten hoe diep de bodem is. Er springt iemand schoon, een rechte lijn, het zwarte water in. Hij maakt bijna geen rimpels. Iemand drinkt er met grote teugen van. Er was een rand van een gebouw, maar er was ook de branding, de oever. Resten van drinkwater in een uitgewrongen landschap, de volle emmer in mijn hand. Ik graaf gaten in het zand, laat daar water inspoelen, zie mijzelf in het zwarte water, mijn reflectie hapt naar adem. Dit gedicht is een combinatie van meerdere gedichten en er is een mooi en pijnlijk ding dat mij dicteert, maar ik slaap graag en heb soms ook honger. Een soldaat wordt steeds kopje ondergeduwd als hij zich met zijknat uniform en al uit het zwarte water probeert te hijsen. Een representatie van de onmacht om geweld of sterven te ontlopen. Zover ik de tijd heb, schrijf ik het allemaal op. Ik maak de watergodinnen boos en de leeuwinnen boos. Vergeet steeds waarom ik de zon in ben gelopen. Op het heetst van de dag moet ik mijn brief verzenden. Moet ik de tinteling negeren in mijn vingertoppen. Mijn krakend sleutelbeen. Ik weet alleen niet meer waarom. Mensen zitten met hun enkels vastgeketend aan andere mensen. Terwijl die mensen proberen niet in het water te vallen, maar toch vallen. En dan de hele keten mensen meesleuren die helemaal niet het zwarte water in zouden hoeven vallen. De natuur is een kausaal verband. En als alles een kausaal verband is, valt hiërarchie weg. Zo zijn de ree en ik bevriend. Het is slechts toeval dat ik jager ben. Zo is het water nu eenmaal zwart. In hun paniek om uit het water te blijven, duwen mensen weer andere mensen voor zich uit het water in dat alles en iedereen opslokt, als een monster met 40 onverzadigbare magen.
Ik poot je baat in zwart water en voel hoe mijn schaduw in paniek zichzelf los probeert te trekken van mijn ruggengraat en benen. Zij schreeuwt en vervloekt mij. Zij kan niet in de groeven van de aarde verdwijnen. Zij moet overal met mij mee naartoe. We rennen rondjes om het zwarte water. We waterskiën over zwart water. We klapperen met onze lichamen als vissen op het droge, na een aanraking te zijn gekomen met het zwarte water. Ons lichaam raakt oververhit, ervaart kortsluiting, ervaart een blackout, ervaart tijdelijk geheugenverlies, ervaart het uitvallen van zintuigen, syntax-error en inflammatie. We gooien stenen en bommen en massavernietigingswapens in het water, hopend dat het de lichamen van alle verdwenen mensen omhoog doet vliegen. Maar slechts stinkende koraalbrokken, gistende drap en aan elkaar gemuteerde lichaamsdelen, 16-koppige beenmonsters, 1000-vingerige armdieren met huiden van tongen knallen naar boven. Ik kan niet geloven dat ik ooit zonder angst in een zwembad ben gesprongen. In de regen die door ontploffingen in het zwarte water op mij neerdaalt, brand ik me aan de druppels alsof het zwavelzuur is. We haten het zwarte water zo dat we onze huid, waar het water ons heeft aangeraakt, eraf willen scheuren, willen verbranden. Dit kost mij allemaal inkt en denkvermogen en associatieve dromen. Jemaya of Kirke, een ander soort moeder misschien, kun je mij dit uitleggen? Wat kan ik hieraan doen? Aan wie moet ik dit richten? We duwen liever onze kinderen het water in dan dat we er zelf in gaan. Baby's die als Olympische kogels door de lucht slingeren en het zwarte water in worden gesmeten als zakken afval. Soms redden we elkaar uit het zwarte water met touw en armen en elkaar geknoopte kledingstukken. Het kost ons zoveel moeite, het kost me ook geluk, het kost me diamanten, hoeveelheden tijd en energie. Het zwarte water beweegt niet. Nee, dat is mijn reflectie. De boom beweegt. De zon flikkert als een jonge vlam over de oppervlakte. Zelfs de berg in de verte beweegt stukje bij beetje, trekt gekke bekken. Het landschap knort van leven, terwijl het water daar slechts ligt. Dat stille, zwarte kutwater te zijn. Een poel of een zee of een plas, een zwembad, die emmer in mijn hand. Boven alles vrees ik de bodem van het zwarte water en boezemt het water mij angst in omdat ik mezelf in de weerspiegeling van het water makkelijk herken en ik voel me schuldig. Omdat ik me onbegrijpelijk aangetrokken voel tot het zwarte water, zoals wanneer we op de rand van een klif staan en honderden meters naar beneden kijken. Dank u wel.